Can't keep my dick in my pants. Son of a bitch, you are flitted. Hè? Je bent geflitst. Ben ik geflitst? You are flitted. Laat hem maar neer in dat bed. Is dat je vesten? Nee, maar kan je wegleggen. Kan je weer niet boven leggen. Zie je hier weer liggen. Blijf 2 seconden liggen. Hij gaat er niet meer weg. Ik ben gevangen. Maar leg wel je benen plat wat je wilt. Oh, dat is juist zo moeilijk. Voor mij. Voor de politie. Dat is zo moeilijk. Dus nu moet je maar op je zij leggen. En anders moet je onder teken kruipen. Dat is nog veiliger. Dan moet mij geen tikje vragen, ik heb echt al handstijd. Chauffeur Jason. Yep. Samen met schatje. Hallo. Hi. Hi. En we zijn nu weg naar de truckshow. Gekke wagens hier bij Van Steenkist Jong. Dat is mijn portefeuille bij. Ja, ook. Daar staat de Michael. We zijn een DAFke. En nu zijn we vertrokken, hè? Met mijn privéchauffeur Jason. Oh, is meer man. Pas op, bij mij kan ik een beetje met een zetel achtrekken. Kom maar. Ja. Ja, Michael, hoor mij. Niet goed zie je. Dat nog weer niet goed zitten. Lekker nieuw. Lekker weer te bieden. Wat? Ik hoor hem niet. Zet die micro een keer wat hoger van niveau. Maar het probleem is dat ik als ver geen bereik heb. Ik moet ver in een gat plakken voordat ik kan spreken. Nee, als u uw microvolume, uw reach overzet, gaat er verder ermee. Doe maar. Dat is een Jason zie. Dat moet er helemaal in.
Dikke Scania, jongen. Ja, het komt heel best van. En zijn vlek zijn heel wat van die hier. Ja, kijk op V8 jongens, Scania. Ja. Oh. Halleluja. Oeh, die. Zit er niet. Nieuw naar mij. Deur erin zie. Ah ja. Doet ik gewoon mail met nop, hè. Ja, mannen die van leeftijd zijn als goed, is een maat. Damn boy. Ja, er staan er hier een paar bij of dat kennen. Voor je straks een keer bij komen. Ja, heel Damn. Ik moet kamionchauffeur worden. Ga meedoen. Ja. Ja, waarom niet? En ze Voilà, staan kun je dat hier niks zo. gespeeld? Ja, Jint en netjes vandaag. Ah, dat krampje staat hier alweer. Hier kun je dus miniatuurtjes krijgen, hè. Dan moet ik niet Geen help. weten wat op de wc is. Hey. Hi! From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed, in the shadows, my enemies will think they won, but I am here to stay. Destiny will overcome, no, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire.
all the pain, all the hurt, all the lessons I have learned. I am stronger now. I won't let me down. Oh, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome. No, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Beste man. Oh. Geen wetten. Goed die. Woe, de rook alleen al. Ja. Hoeveel is dat zeker? Ja, maar ik ben aan het kijken naar de Dina. Dan dubbel af. En ze waarom voordat ik zeg. Goed met dit. Linda, moet je kijken aan de achterkant. Net van 12. Oh, dik. Ja, net van 12 die neersturen. Dat is hem op, hè. Alfred ook, hè. Dat zou een keer heel veel moeten. We hebben twee Scania motten, die torpedo en nog een ander model die ik komt. Je kunt hem heel plat laten. En een Scania torpedo. Dat was toen dat nog een België mocht mee zo in de weg. Doe dat pas op, hè. Ja, dat is Goed, wel door.
is dat wel zo. Want er is hier ook nog plaats. Ja, we gaan nog wel even plannen. Als het best zijn. Het is nagekomen met even, dat is. Ik zie dat wat pijn dat tegen gaan. En hij zijn muts op gaan hebben. Ah, niet veel scheep moet krijgen, dan gaat het goed. Kun je niet kijken naar u, maar dan gaan wij. Moet je niet kijken? Nee. Dat is mijn eigen. Kom mee, kom mee. Dit wil doen. James die achterkant, joh. Zo dikker. Schunst van allemaal. Waardoor rood met zwart en grijs. Dankjewel. Als je nooit zo wil thuis blijven. Jeans! Jeans! Waarschijnlijk ook wel een ding. Waarschijnlijk moet Allemaal worden goed voor. Ja, man, die dik Scania, man met een neus. Zo weer lekker twee camera ploeg. Dat bij de vrouwtjes, hè.
is gewoon letterlijk een boot. En dan gebeurt die maar. Niet meer lucht nog op. Hij liep er ook door. Ja, maar hij wordt bij die mensen staan, hè? Dat kan niet. Gaat hij er affen? Gaat hij affen? Gaat hij affen? Ga je heel dit erop? Oh, weet je nog. Nee, dat is niet meer affen. Je mag zelf dat wil, maar dan is al hun lezen. Die verkouden weer uit de trek, want die karretjes helemaal dan gekund. Ja. Dan heb je de camion weer en die pezen, ja, voor een rolpompjes en brood. Dat is die Mercedes, jongen. Ja, ja. Kijk, nu gaan we naartoe, ja, dat is niet oké.